Madame, Hare Doorluchtigste Hoogheid, beste Marijke. Ik zeg u eerlijk, ik had geen weet van dat mijn stad ooit Hofstad is geweest. Achteraf gezien had ik het moeten weten. Maar ik ben net als velen deze tijd veelal met mezelf bezig, tot mijn spijt. Waardoor lessen uit de verleden tijd dreigen te worden vergeten. Tot ze verstopt raken in vergetelheid en we uiteindelijk niets meer weten. Soms wordt er een laag stof van afgeveegd door zij die er de tijd voor nemen. Goed geconserveerd in het museum en tijdelijk tentoongespreid of opgetekend. Terwijl de jonge heer die het passeert geen notie heeft van wat het eigenlijk betekent. Ik had geen idee. Van uw lessen van nederigheid en leiderschap. Van de Leeuwarden vorstin door God geleid langs velerlei wegen. Voortbewegend vol van liefde en zachtmoedigheid. Waardoor zij van het volk liefkozend de naam Tante Marietje had gekregen. Ik had geen idee. U leefde 2,5 eeuw geleden in deze stad. Ik heb de lijkrede gelezen, geschreven kort nadat u overleden was. Net als in de Leeuwarden Courant niets dan lof over wat u de stad en het hof gegeven had. Het volk was trots en zag u graag als eigen. Ondanks dat u de prinses van Hessen-Kassel was. Men zag dat u de waarheid sprak. De hele stad liep dan ook uit om u een laatste eer te kunnen bewijzen. Rijen dik van het Waagplein tot de Lange Pijp. U was een rug en tes regerend met haar hart. Dat is wat ze zeiden, Tante Marijke. En beste Marijke, ik schrijf u deze in de weet dat u niet terug kunt schrijven. Helaas zijn vele van uw brieven nooit ontcijferd. Inmiddels weet ik dat je het heden beter begrijpt als je ook terug kunt kijken. Ik had ze graag gelezen. Er is zoveel dat ik nog zou willen weten. Is het beeld compleet? Of is het enigszins vertekend? De geschiedenis is immers reeds gekleurd zodra de eerste letter is opgeschreven nadat iets is gebeurd. Ik wil het weten. Was u echt die feniks uit de stof herrezen? Was u werkelijk alleen met Gods opdracht bezig? Ik wil het weten. Hoe deed u dat? Als jonge moeder in een vreemd land in verwachting van de tweede, net nadat u zoveel leed te dragen had gehad. Binnen 3 weken bracht u uw eigen moeder en echtgenoot naar het graf. En desondanks vond u de kracht om door te gaan met leven. Nee, nog beter. U heeft een hele stamboom laten groeien. Tuinman Knoop was trots geweest als hij geweten had wat u heeft laten bloeien.